herfst, wat is dat toch ook een mooie periode van het jaar. Natuurlijk heb je druilerige dagen. Maar als je dagen hebt zoals nu, dan wil je toch maar één ding, naar buiten. Dit weer is het genieten van de omgeving. De verkleurde bomen, alle bladeren op de grond. En ja, wat nog meer? We gaan het zien. Onbezorgd, genieten in een boom of op zoek naar wat voedsel. Nog wat bekerzwammen. Met een pigmentafwijking, genaamd leucisme. Door deze afwijking kan het voorkomen dat soms een merel wel eens helemaal wit is. Toch gek om zo'n zwarte merel te zien met zo'n afwijking. Maar zo te zien heeft hij er geen last van en geniet hij met volle teugen. Op zoek naar mijn moeder, dan krijg ik wat lekkers. En dan wegwezen, want dat is voor mij. Het roodbosje wijst de weg. Prachtig ook de tekening in het water. En deze geniet ook van het zonnetje. De molens bij Oudzuilen. Molen Buitenweg, in 2016 totaal afgebrand, is in 2017 in ere hersteld. De poldermolen van Westbroek is de grootste van de provincie. Veel wandelaars en fietsers komen ook naar deze bijzondere plek aan de Zuilense Ring. In de polder de grote zilverreiger, ofwel voor ons de witte reiger, die we nog even zagen. Tussen de eenden zien we nog een witte kuifeend. Volop pompoenen te koop in alle soorten en maten. De familie eend gaat te water.
Fort Ruigenhoek, onderdeel van de Nieuwe Hollandse Waterlinie. Hier nog oude jeugdherinneringen. Dit was een visvijver van mij. Daar ging ik altijd richting Ruigenhoek. En dan zat ik hier te vissen aan het water. En dan kon ik een hele dag plezier hebben. In het najaar ook vele groepen vogels in de lucht, vooral ganzen die je ziet vliegen. Bruggetje bij Tullentwaal. Met hier het verdronken bos. Zo, het was lekker. Heerlijk buiten.